les filles et les garçons, aujourd'hui une nouvelle leçon de français, c'est-à-dire la suite de l'unité 17. Dus we gaan een nieuw lesje doen, het is te zeggen het vervolg van unité 17. Jullie nemen hiervoor jullie schrift, je hebt je boek niet nodig, je neemt je schrift, pagina 65, votre cahier à la page 65. Et on va faire exercice numéro 3, dus oefening 3. Ja? Ik lees even. Tu vas à l'école comment betekent hoe ga je naar school? Répondez avec plusieurs phrases, dus we moeten antwoorden met meerdere zinnen. Exemple betekent voorbeeld. Er staat daar, je vais toujours à vélo. Toujours betekent altijd, dus ik ga altijd met de fiets. Je vais souvent en bus. Ik ga vaak met de bus. Je vais parfois en voiture. Ik ga soms met de wagen. Je vais parfois en tram. Ik ga soms met de tram. Je ne vais jamais à pied. Ik ga nooit te voet. Je ne vais jamais en train. Ik ga nooit met de trein. Dus, dan staat er daaronder. Quand il fait beau, tu vas à l'école comment? Dus als het mooi weer is, hoe ga je dan naar school? En je hebt daar 3 zinnetjes dat je kan schrijven. Nu, ik heb hier de 3 mogelijkheden geschreven. Je vais parfois, je vais souvent, je vais toujours. Bijvoorbeeld, stel dat je zegt, ik ga soms met de auto, ja, dan is het je vais parfois en voiture. Ja. Jullie weten dat als je ergens kan inzitten, dat het en is. Als je er kan opzitten, dus als je niet kan inzitten, moet je het woordje à gebruiken. Ja. Je kunt ook zeggen, je vais parfois à pied. Ja. Bijvoorbeeld, je vais toujours à vélo. Bijvoorbeeld. Ja. Dat zijn de mogelijkheden dat je kan gebruiken. Jullie kunnen andere dingen ook altijd schrijven. Dus dit schrijf je over. Je vais parfois, je vais souvent, je vais toujours. En dan kies je à of en, naar gelang welk vervoermiddel je natuurlijk gebruikt. Ja. Vervolgens staat daaronder, quand il fait mauvais, tu vas à l'école comment? En daar kan je bijvoorbeeld schrijven, dus als het slecht weer is, hoe ga je dan naar school? Je ne vais jamais, dus ik ga nooit à moto bijvoorbeeld. Je ne vais jamais en bus bijvoorbeeld. Je kan wel bijvoorbeeld zeggen, je vais toujours en voiture, zou ook kunnen. Ja? Dus je maakt zelf je zinnetjes. Dit is ik ga nooit en hier is het ik ga soms, ik ga vaak, ik ga altijd. Ja? Dus je maakt je zinnetjes. Vervolgens, oefening 4. Ja, dat is een luisteropdracht. Ils vont comment à l'école? Ils rentrent comment et à quelle heure? Dus hoe gaan zij naar school? Hoe gaan zij naar school en om welk uur? Écoutez l'exemple pour Léonard. Dus je moet naar het voorbeeld luisteren van Léonard. En dan zie je daar staan, zie je een kadertje met de T van toujours, voor altijd. De S, souvent, betekent vaak. P, parfois, betekent soms. En dan de J is eigenlijk voor jamais, voor nooit. Ja? Écoutez et notez les autres données. Dus jullie moeten luisteren en de andere gegevens noteren. Dan heb je daar het kader. Er staat l'heure pour aller betekent het uur om te gaan. À pied, te voet. À vélo, met de fiets. En bus, met de bus. En métro, met de metro. En tram, met de tram. En voiture, met de wagen. En train, met de trein. En dan l'heure pour rentrer, het uur dat ze naar huis gaan. En dan heb je Léonard, Julie. En dan heb je Manon en Joël. Ja? Het voorbeeld staat er bijvoorbeeld. Léonard, il va à l'école à 8h10. Dan staat er l'heure pour aller 8h10. Il va toujours à pied. Dus je kijkt naar à pied en dan de T van toujours. Il va parfois en bus. Je kijkt naar en bus en je zet de P. Il va jamais en voiture. Hij gaat nooit met de wagen. Dan is het de J. Ja? Goed, we gaan naar het volgende kadertje. Daar heb je Julie. Maar ik ga het een klein beetje moeilijker maken, want ik ga het in Nederlands zeggen. Bepaalde uren in het Frans, maar de andere gegevens ga ik het in Nederlands zeggen. Ja? Oké, Julie. Julie, elle va à l'école à 7h40. Elle va à l'école à 7h40.
Elle rentre à 16 heures. Elle rentre à 16 heures. Opgelet? Ze gaat nooit te voet. Dus nu moet je weten wat betekent nooit. Je moet weten te voet. En dan zet je de letter. Ze gaat nooit te voet. Ze gaat vaak met de fiets. Ze gaat vaak met de fiets. Ze gaat soms met de tram. Ze gaat soms met de tram. Dan gaan we naar Manon en Joël. Manon et Joël, ils vont à l'école à 7h30. 7h30. Ils rentrent à 16h20. 16h20. Ze gaan altijd met de trein. Ze gaan altijd met de trein. Ze gaan vaak met de auto. Een beetje tegenstrijdig, maar bon. Vaak met de auto. En ze gaan nooit op een andere manier. Dus nooit te voet, nooit met de fiets, nooit met de bus, nooit met de metro, nooit met de tram. Voilà, dus je moest gewoon de T, de S, de P of de J in het schema noteren. En ook natuurlijk de uren. Ging het iets te snel, dan zet je het op pauze en keer je eventjes terug. Veel succes! We gaan nu naar de volgende oefening.